Mijn naam is Jules van Rijswijk van Hakusto Security Solutions. Voor het herkennen van mensen wordt steeds vaker gebruik gemaakt van technologie. Face First gebruikt deze technologie voor het herkennen van specifieke mensen in grote groepen, zonder daarbij het menselijk oordeel uit te sluiten. Het systeem vergelijkt video, foto of databasebestanden razendsnel met alle opgeslagen gezichten. Bij een match wordt binnen een seconde het gekozen protocol in werking gesteld. Een slimme combinatie van algoritmen maakt herkenning op basis van gedeelten van het gezicht mogelijk. Samen met razendsnelle software en het opschakelen van een operator in geval van twijfel maakt dat Face First tot dé oplossing voor gezichtsherkenning. Mijn naam is Hans Zwart van RecoTech. Als het om beveiliging gaat, wordt uw kostbare bezit steeds meer beschermd door wie u bent. Daarom is biometrie sterk in opkomst. Wij hebben dé oplossing ontwikkeld voor de installatie van biometrie in elk project. Bij onze unieke gepatenteerde toepassing gaan we uit van het plaatsen van de componenten van Palm Secure in een deur. Daardoor worden de kosten van installatie van biometrie sterk verminderd. RecoTech moet de award winnen omdat wij de eerste onderneming zijn die een toepassing heeft ontwikkeld voor fysieke toegangscontrole met Fujitsu's geavanceerde aderpatroonlaser Palm Secure. Mijn naam is Henk Mikkers, Securitas. Het niet komen opdagen van taakgestraften vormt een aanzienlijk maatschappelijk probleem. Echter komt dit nauwelijks nog voor door de unieke oplossing van Securitas, de thuisbezoeker taakgestraften. Een ervaren beveiliger gaat langs bij de taakgestraften, hij overhandigt hen een brief van de reclassering en motiveert hen contact op te nemen. Vervolgens rapporteert hij alles voor een complete dossieropbouw. Het resultaat: een halvering van het aantal no-shows. Het heeft een duidelijke maatschappelijke relevantie en het is een fantastisch voorbeeld van succesvolle publiek-private samenwerking.